Y ahora te llega el momento para comenzar a poner verdad un tiki énfasis arriba el periodo de relajación para pensar en vacanze grandi. Quando vou entrar em uma cinta chill um rato, para em vacanze mês, botin com getaway. E para getaway, com tranquilidade de mente, botin com pensar para seguro de viagem. Nou, reisverzekering is denk ik een van de meest onderschatte verzekeringsproducten die iemand nodig zou kunnen hebben. We geven veel geld uit aan vakanties, dan is daar toch vaak een behoorlijk budget voor. Maar men vergeet vaak toch de risico's die er op een reis kunnen gebeuren. Je kunt bagage kwijtraken, je kunt een ongeval krijgen. En met name ook de medische kosten kunnen onverwachts in het buitenland toch een behoorlijk bedrag betekenen. Vanwege het feit dat de AZV in het buitenland geen dekking geeft voor medische kosten. Om die reden is het gewoon heel belangrijk om voordat je op vakantie gaat, om ook een budget uit te trekken, toch voor het zorgen voor een reisverzekering. Con un simple calculación, Nandi Enya por bisabo kiko botin kupone tempo budget. Nou, dat is een premie per dag en al afhankelijk natuurlijk van je reissom en waar je naartoe gaat, wordt daar dus een bepaalde premie voor gerekend. Je hebt de keuze uit een aantal pakketten, wat je dus nog kunt kiezen. We hebben 4 pakketten met verschillende verzekerde bedragen. Wil je de meest ruime dekking, dan betaal je natuurlijk ook de meeste premie. Maar je praat, als je zegt 2 weken vakantie, praat je over een keer 100 gulden per persoon. Y como cabeza de familia, bon no tengo preocupar tampoco, pues seguro que te acumula y vir un dineral. Nou, voor het gezin kun je dus op één reisverzekering kun je dus gewoon het hele gezin verzekeren voor die betreffende vakantie. Als je dus echt praat over een grotere groep, dan zou de mogelijkheid ook bestaan van een groepsreisverzekering. Dat is een kwestie van overleggen met de NIA over hoeveel personen praten we in dit geval die samen op reis gaan. En dan kun je een groepsreisverzekering sluiten en dat maakt het qua premie weer wat aantrekkelijker, want dan kunnen we daar een korting op geven. Nou ja, wat is duur? Als ik in het buitenland voor 25.000 gulden aan medische kosten heb, dan is die reis heel duur geworden. Terwijl ik dan misschien voor 100 gulden die kosten verzekerd zou kunnen hebben. We hebben het liefst natuurlijk dat mensen dat zo vroeg mogelijk komen regelen, zodat wij op tijd ook alle certificaten en documenten voor elkaar kunnen krijgen. Maar dat kan bij wijze van spreken nog op de dag zelf. En omdat mensen bezig zijn met voorbereiden voor vakanties, wat ze vaak vergeten is het sluiten van de reisverzekering, hebben wij ook sinds korte tijd dus de mogelijkheid gecreëerd om je reisverzekering ook online te boeken. Dus mocht je nog thuis zijn en je moet nog de reisverzekering boeken en je bent het vergeten, dan kun je bij wijze van spreken direct via de computer thuis kun je de reisverzekering bij NIA afsluiten. Wat binnenkort ook gaat ontstaan is de mogelijkheid op de airport, dat als je zelfs op de airport bent en je gaat vliegen en je bent je reisverzekering vergeten, dat je daar via een terminal van NIA je reisverzekering alsnog zou kunnen sluiten. Subi enya.com. Llama nang na 528-2200 of pasa na oficina na JE Eroskin Boulevard 16 y preparamos seguro de viaje na tempo.